Hallo allemaal en welkom bij een nieuwe vlog hier op It's Ultrex, de enige echte. Het is zondag vandaag en nog één dagje lekker uitrusten en dan gaat morgen weer de werkdag beginnen. Ik was nog van plan om even naar buiten te gaan, maar gaat hem vandaag niet worden. Ik heb er vandaag geen zin in en ik ben veel te druk bezig met mijn metro simulator spel 3.11. Ik ben alle halte omroepen aan het maken en daar ben ik lekker mee bezig. En daar wil ik me eigenlijk vandaag een beetje op concentreren. Het is nou niet ook echt het weer om, het is nou niet ook echt het weer om naar buiten te gaan. Het is wel droog. Maar ik heb er vandaag even geen zin in om naar buiten te gaan. Ik blijf lekker thuis. Ik blijf even lekker bij mijn jongens. Die moeten me ook de hele week missen. Dus ik ga lekker nog een beetje metro simulator spelen. Ik heb inmiddels de M6 route heb ik klaar. Ik ben eigenlijk van plan om even alle routes te maken. Zover is het lukt vandaag, want het is best wel een hoop werk. Ik moet alle halte omroepen, alle halte omroepen moet ik maken. En moet ik afspelen, opnemen, editen en dan weer alles in een kladblok zetten. In een TXT-bestand, een soort TXT-bestand is het. Dus dat is best wel een hoop werk. Maar ik ben er lekker mee bezig en ik heb het lekker naar mijn zin. En ik, M6 van de nieuwe metroroute is toch best wel een beetje mijn... is best wel een beetje mijn FAP-route. Ik vind dat een lekker routetje om te spelen. Het is een beetje een korte route. Maar ik vind hem wel ontzettend leuk om te spelen. Dat is de route M6 van Tropicana naar Blaak. En van Blaak weer naar Tropicana. In het spel. In Rijndam 2020. Ja, echt super. Ik ben daar lekker mee bezig. En ik heb daar eigenlijk een beetje zin in. En ik heb geen zin om naar buiten te gaan. Dus ik ga nog even lekker verder hier. En dan spreek ik jullie allemaal dadelijk weer. Tot zo. Zo, het is inmiddels 6 uur geweest. En ik ga dus even een hapje eten. Ik ga daar nog even een berichtje sturen. Even kijken of er nog jongens zijn die met me willen spelen vanavond. Dan gaan we even nog een livestreamje opnemen, denk ik. Van Grand Theft Auto 5. Ik heb net even lekker leggen slapen. Ik heb nog een beetje video editor gedaan en ik heb nog even Metro Simulator gespeeld. Dus wat dat betreft heb ik nog wel aardig wat gedaan vandaag. Ik ga nou even lekker op je eten en dan spreek ik jullie allemaal dadelijk weer. Tot zo! Zo, en het is 10 minuten voor 10 en ik heb even een livestream opgenomen van Grand Theft Auto 5. Er was helemaal niemand, echt helemaal niemand was er. Dus ik heb toch wel een 1,5 uur volgehouden. Maar daarna heb ik hem maar weer uitgezet. Want ja, alleen spelen is toch minder leuk dan dat je het met een mannetje of 3, 4 doet. Dus ik heb hem na 1,5 uur maar weer uitgezet. En ben ik maar weer verder gegaan. Ik heb er net ook lekker gegeten bij mijn moeder. En even de telefoon gesteld, want ze had een nieuwe telefoon gekocht. En Dribbel die zit lekker op de stoel te knagen. Die zit aan de stoel te krabben. Wat ben jij allemaal aan het doen, boef? Wat ben jij allemaal aan het doen? Hey, Boquito, Drippy. Hey, Drippy. Wat ben jij allemaal aan het doen? Oude poes. Wow. Hey, oude poes. Hè? Drippy, hè? Oude vriend. Boquito, wat ben jij allemaal aan het doen? Wat ben jij toch allemaal aan het doen? Lekker oude vriendjes, zo. Hoppa, even wat rotzooi opruimen. Dat moet ook gelijk gebeuren. Dus nou, de avond zit er weer alweer bijna op. Nog een paar uurtjes en dan ga ik weer naar bed toe. En dan moet ik morgen weer aan de slag. Dan is het weekend weer voorbij. En zoals ik al zei in de vorige vlogs, aankomend weekend wordt het lekker druk. Want dan is het een mini-meeting op het Openluchtmuseum in Arnhem. Ik heb nog steeds van niemand bericht gehad. Ja, van Joost en van Joost. En van Kevin heb ik de...
officiële bevestiging gehad dat ze meegingen. Maar voor de rest heb ik nog, ja, Michael misschien. Maar ik bedoel gewoon van de mensen die ik verder niet ken, maar wel mijn video's bekijken. Laat nou even weten of dat je komt een zaterdag. Laat even wat weten. Als je komt, lijkt me echt hartstikke leuk. Dus ik roep bij deze al mijn abonnees op om als ze willen komen te reageren. En dan weet ik in ieder geval dat er iemand komt. Want ik zit nu nog een beetje te gissen of dat er nou dat ik dadelijk voor jouw lul naar Arnhem kom. Nou ja, ik ga niet voor jouw lul naar Arnhem, want er komt gewoon een vlog van het Openluchtmuseum. Dus helemaal voor niks ga ik er niet naartoe. Maar het zou wel leuk wezen als je wat organiseert dat er iemand komt. Dus bij deze. Dus laat even in de reacties even weten of dat je komt, ja of nee. Nou, in ieder geval ga ik weer even verder. En dan spreek ik jullie dadelijk bij het laatste stukje van deze vlog. Ik zie jullie dadelijk. Zo, het is inmiddels 12 uur en tijd om naar bed te gaan. Ik ken er even een beetje, alleen maar nog een beetje gecomputerd. En ja, daarnet is de livestream opgenomen. En ik ga lekker naar mijn bedje. Ik ben het zat. Morgen weer vroeg op. Dan weer een weekje werken. En dan gaan we zaterdag gaan we naar de mini-meeting in Arnhem. Ik heb er veel zin in. En ik kan bijna niet wachten tot het weer zaterdag is. Ik moet even licht aandoen, want het is een beetje donker hier. Zo. Zo, de deur is op slot. Ik ga de gordijnen dichtgooien. Hoppa. Zo. Gordijntjes dicht. En ga ik lekker naar mijn bedje. Ik ben zat. Nou, in ieder geval, iedereen bedankt voor het kijken. Vond je deze vlog leuk? Doe even een blauwe duimpje de lucht in. En als je nog niet geabonneerd bent, abonneer op mijn kanaal. En ik zie jullie morgen weer bij een nieuwe vlog hier op It's Old Tracks. En skabadi, skabadoe, skabadabadoe.